Welkom in het atrium van B30, de denkkamer van Den Haag. Mooi dat iedereen weer fysiek aanwezig is, althans een groot deel van de aanwezigen hier. Of aanwezigen hier zijn natuurlijk fysiek aanwezig, maar er is ook een groot deel van mensen dat zich aangemeld heeft voor de online verbinding. Iets van tegen de 300. We zullen gaan zien hoeveel mensen er feitelijk gaan aansluiten. Maar goed dat ook er een behoorlijke fysieke aanwezigheid is hier. Welkom bij alweer een academielezing van het PBL. Wij organiseren deze lezingen om nieuwe inzichten uit de wetenschap naar het Haagse beleid te brengen. Dus wij hopen ook wel in een behoorlijke aanwezigheid, fysiek of digitaal, van beleidsmakers. Dat zullen we zo meteen in de discussie, denk ik, gaan merken. Mijn naam is Hans Momma's. Ik ben directeur van het Planbureau voor de Leefomgeving. Het instituut in het huis dat zich bezighoudt met natuur, milieu en ruimte. En zoals bekend, zeker van aanwezigen hier, maar misschien ook wel thuis, wij organiseren ons werk als PBL rondom vier grote kernthema's voor de fysieke leefomgeving. 1. Klimaat en energie. Het gaat zowel over klimaatrisico's als over het voorkomen van klimaatverandering, dus mitigatie. In het hart daarvan staat de energietransitie. 2. Voedsel, landbouw en natuur in zijn samenhang. Uiteindelijk gaat het over natuurkwaliteit, maar in het hart daarvan staat ook de voedseltransitie en natuurlijk het stikstofvraagstuk. 3. Grondstoffen. Voorkomen van verspillend gebruik van grondstoffen. Daar zit het thema van de circulaire economie en hoe wij omgaan met materialen. En 4 gaat over ruimtelijke kwaliteit. Hoe brengen we al deze opgaven samen in de ruimte, zodat ook samenhang gaat ontstaan tussen deze dossiers. Enerzijds het oude vraagstuk van de woningbouw, de verstedelijking, wonen, werken, mobiliteit bij elkaar brengen. Anderzijds dat verbinden aan de nieuwe transitievraagstukken. Het ruimtelijke vraagstuk. Voor de komende anderhalf uur staat het derde thema centraal, de derde transitie, de circulaire economie. In Den Haag heeft dat vorm gekregen in een kabinetsbreed programma circulaire economie. En dat is afgestemd op 2 grote centrale doelen. Voor 2030 is het streven om het grondstoffengebruik met 50% te reduceren. Het abiotische grondstoffengebruik. Mogelijk gaan we het zo in de discussie ook wel hebben over de verhouding tussen het abiotische en het biotische. Maar volgens nog ligt de nadruk op het abiotische. En er is een doel voor 2050. Dan moet Nederland volledig circulair zijn. Over dat doel zullen we ook, denk ik, in het gesprek wel aan het woord komen. We hebben een interessante gast uitgenodigd voor deze bijeenkomst. Marco Hekkert. Hoogleraar aan de Universiteit van Utrecht in de innovatiewetenschappen. Hij is ook academisch partner van het PBL. Dus wij mogen ons bij tijd en wijle laven aan zijn kennis. Niet alleen in dit soort settings, maar ook in informele settings. En daar maken wij dankbaar gebruik van. Hij is lid van de Raad van Toezicht bij TNO. En hij is ook lid van een aantal commissies bij de SEG, onder andere over duurzame ontwikkeling en de reflectiegroep over circulaire economie. En we zijn heel blij dat hij bereid is gevonden om vanochtend hier zijn licht te doen schijnen over wat hij noemt de circulaire paradox, zoals die met betrekking tot de circulaire economie geldt. Hij gaat zelf uitleggen wat die paradox precies is. We gaan eerst 40 minuten luisteren naar jou, Marco. Dan zal Frank Dietz, programmaleider circulaire economie bij PBL, even reflecteren op wat jij ons verteld hebt. En daarna gaan wij met elkaar in discussie over wat is de stand van zaken in die circulaire economie. Doen we het goed? Doen we het niet goed? Wat kan er beter? Marco, the floor is yours. Dankjewel, Hans. Ja, ik werd gevraagd om deze traditie voor te zetten met een academielezing over circulaire economie. En ik ben echt elke dag met circulaire economie bezig aan de Universiteit Utrecht. We begeleiden allemaal mensen die hier onderzoek naar doen. Veel van het werk doen we ook voor het PBL en eigenlijk indirect voor het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Dus wat ga je dan vertellen over die circulaire economie waar je elke dag mee bezig bent?
En ik dacht, het moet gaan over de paradox. En wat is die paradox? Dat ga ik jullie zo meteen uitleggen. Eerst dit plaatje. Stel je nou toch eens voor dat we een magische oplossing hebben. Een magische oplossing die ons klimaatprobleem voor een heel groot deel kan aanpakken. Een magische oplossing die tegelijkertijd misschien wel leidt tot veel meer biodiversiteitsherstel. En een oplossing kan bieden voor de stikstofcrisis. En een oplossing die gelijk ook nog eens een keer leidt tot economische groei, mooie banen en competitievere bedrijven. En tenslotte dat we nog minder kwetsbaar worden voor allerlei aanvoerproblemen in mondiale ketens en de toename van allerlei grondstofprijzen. Stel je toch voor dat we zo'n magische oplossing zouden hebben. Zou dat niet fantastisch zijn? En die hebben we. Dat noemen we dan de circulaire economie. Alleen al het gebruik van materialen leidt tot 20% van onze CO2-emissies. Dat is alleen nog maar de materiaalproductie, nog niet eens alle producten die we daarvan maken. Als we zouden overschakelen van het eten van heel veel vlees naar plantaardig eiwitten, wat ook een onderdeel is van die circulaire economie, zou het een enorme impact hebben op onze stikstofemissie en ook impact dan indirect op natuur. TNO heeft laten zien in een mooi rapport dat als we zouden overschakelen naar die circulaire economie, dat het een enorme productiviteitsgroei ook economisch kan hebben. Ze noemen een bedrag van miljarden, wat we extra zouden kunnen verdienen als we overschakelen naar circulaire economie. En we hebben de laatste tijd gezien natuurlijk met COVID, met allerlei Chinese havens waar productie moeilijk loskwam, hele hoge containerprijzen, nu ook weer met de Oekraïne, dat we heel kwetsbaar zijn voor mondiale ketens, wat die makkelijk verstoord kunnen worden en wat allerlei gevolgen heeft met huidige inflatie. Het idee is dat als je dus veel meer circulair gaat werken, dat je daar ook veel minder kwetsbaar voor bent. Nou, wat verstaan we dan onder die circulaire economie? Ik doe het super kort, je kan er heel veel over zeggen. Een collega van mij heeft een artikel geschreven met heeft hij 114 definities gereviewd en uiteindelijk kwam hij met de 115e, die is een pagina lang. Ik hou het heel eenvoudig, het is een economie die gebaseerd is op heel efficiënt grondstoffengebruik. En PBL maakt prachtige plaatjes, dus ik laat het even zien. Links zien we traditionele economie, waar we gewoon enorm veel grondstoffen gebruiken om al onze producten te maken. Die producten, nadat we ze met plezier hebben gebruikt, danken we ze af. En aan het eind hebben we dus een enorme hoeveelheid afval. En we recyclen wel wat her en der, dat zijn die kleine pijltjes. Maar het is vooral een high throughput economy met heel veel materialen. En rechts staat eigenlijk het ideaalbeeld van de circulaire economie, waarin we heel weinig grondstoffen hoeven toe te voegen om onze economie te laten draaien. Omdat heel veel van de grondstoffen eindeloos lang blijven circuleren in het gebruik. En dat leidt dus tot al die voordelen die ik net vertelde. Nou, hoe doen we dat dan? Hoe maken we dan dat allemaal circulair? Ik verwijs hier ook weer naar recent PBL-werk. En die hebben we noemen dat een R-ladder. Dat is een eindeloze woordenlijst die allemaal beginnen met een R. Dit is gewoon een driedeling, die is wat eenvoudiger. Wel in het Engels trouwens. Het is dus narrow the loop. Dus eigenlijk zorg je dat je met veel minder materialen, veel minder grondstoffen de producten kan maken. En eigenlijk nog beter, de diensten kan leveren die we graag willen hebben. Als je dat kan organiseren met veel minder grondstoffen, dan ben je eigenlijk aan de basis ben je heel erg goed bezig. Nou, uiteindelijk heb je toch producten gemaakt die we dan gebruiken. En dan is de volgende stap om die zo lang mogelijk te gebruiken. Dat noemen we slow the loop. Dus dat je ze niet heel snel weer afdankt, maar dat je ze heel langdurig in het gebruikstadium kan houden. Dat hoeft niet alleen voor jou persoonlijk te zijn, dat kan je ook doorgeven voor andere mensen. En dan gaan producten heel lang mee. En dan kan je denken aan levensduurverlenging, reparatie, refurbishment, kennen jullie denk ik wel van mobiele telefoons. Maar ook het product hergebruik, bijvoorbeeld een plastic fles, meerdere malen gebruiken. Dat hoort allemaal bij slow the loop. En tenslotte, als je dat dan allemaal hebt gedaan, dan is het toch onvermijdelijk dat producten in het afvalstadium terechtkomen. Nou, en dan is het natuurlijk zonde om het gewoon weg te gooien of te verbranden. En dan zeggen we eigenlijk close the loop en dat is dan materiaalrecycling. Maar het staat wel onderaan. Het is nodig, we kunnen niet zonder, dat moeten we doen. Maar we doen het pas als derde. Dus dat is een beetje de religie van de circulaire economie. Je begint boven en pas aan het eind probeer je die stromen te sluiten via recycling. Nou, dat kan iedereen zich voorstellen. En dan
moeten we onze voorstelling gaan maken hoe die circulaire economie eruit ziet. Of het eruit zou kunnen gaan zien. Nou, dat wordt heel erg moeilijk. Als je allerlei rapporten leest, dan zijn we daar eigenlijk heel abstract en vaag over. Nou, wij hebben geprobeerd aan de Universiteit Utrecht om daar iets van verheldering aan te geven. En dat doen wij dan in een 2x2 matrix. Ik zal zo meteen het wat opleuken met wat plaatjes. Maar je ziet hier eigenlijk twee dimensies die je zou kunnen voorstellen. Het eerste is dat we gebruik maken van hoogtechnologische innovaties. Of dat we zeggen, nee, dat doen we niet. We doen eigenlijk gewoon eenvoudige technologie en veel meer gebruikmakend van het gedragsverandering die we ondersteunen met een beetje technologie, maar dat hoeft niet per se hoogtechnologisch te zijn. Dat is de horizontale as. Je kan ook denken, hoe gaan we dat dan organiseren? Je kan denken van, nou, daar hebben we een overheid voor nodig, die gaat het allemaal aan ons opleggen, hoe we dat gaan doen. Of grote bedrijven die dat allemaal gaan organiseren. Dat is bovenaan, dat noemen we dan centralized governance. Maar je kan ook denken, nee, dat gaat die overheid misschien helemaal niet doen. Het zijn juist mensen die bottom-up zeggen, wij gaan het op een andere manier, gaan wij ons leven organiseren. We gaan op een andere manier consumeren, we gaan op een andere manier met materialen om. En dat doen wij ook zonder die overheid. En dat noemen we dan decentralized governance. Nou, als je vanuit deze twee assen gaat denken, hebben we een aantal toekomstbeelden geschetst hoe dat eruit zou kunnen zien. Het eerste noemen we circulair modernisme. Dus dat we planmatig met een visie, met een overheid die zegt zo gaan we dat doen, of met grote bedrijven en met hele hoogwaardige technologie. En dan zou je eigenlijk kunnen denken aan hele hoogwaardige scheidingstechnologie, hoogwaardige recyclingstechnologie, misschien productie van allerlei nieuwe materialen die minder schadelijk zijn of makkelijker te recyclen zijn of langer meegaan. En wij als consument merken daar vrij weinig van. Hè? Dus dat eigenlijk de engineers en de technologie lossen het probleem voor ons op. Aan de andere kant, als we nou minder vertrouwen op die hoogwaardige technologie, maar we gaan het wel allemaal heel goed organiseren, heb ik het voorbeeld van de statiegeldfles. Het is eigenlijk heel eenvoudig. Die fles die gebruik je meerdere malen. Het enige wat je hoeft te doen is hem terug te brengen. En wat zit er nou voor technologieën aan? Nou, een goede scanner die herkent wat de fles is en dat jij je statiegeld krijgt, is allemaal vrij eenvoudig om te doen. Maar het vraagt veel meer acties van mensen om in dat systeem mee te gaan, om de moeite te nemen om weer terug te gaan naar de winkel. Dus het is een andere manier van die circulaire economie vormgeven. We noemen dat planned circularity. Dan die bottom-up initiatief. Je kan denken, ja, dat is allemaal mogelijk, maar waarom kunnen mensen onderling niet gewoon afspraken maken? Waarom kunnen we niet thuis kleding delen met je buren? Of dat je het gereedschap deelt. Bij mij ging een pamflet rond in de buurt van, zullen we een gemeenschappelijke schuur maken waarin we allemaal ons gereedschap leggen? Dan hebben we met z'n allen veel meer gereedschap en dan kunnen we dat gewoon gaan gebruiken. Nou, dan heb je allemaal niet grote systemen voor nodig. Het hoeft niet van bovenaf opgelegd te worden. Je kan dat gewoon organiseren. Dus dat noemen we bottom-up sufficiency. En het laatste is dat je ook allemaal dingen gaat delen, maar dat je daarvoor hoogwaardige technologie gebruikt om het mogelijk te maken. Denk aan een platform als Marktplaats, waar we veel mensen gebruik van maken. Maar ook Vinted is zo'n platform waarin je tweedehands kleding kan kopen. Er zit eigenlijk allemaal technologie achter die het mogelijk maakt om dingen te delen en veel efficiënter te doen. Maar het wordt wel gefaciliteerd door dit soort platformen. Je kan ook nog gaan denken veel meer blockchain-achtige technologie. Nou, dit zijn eigenlijk vier extremen hoe het eruit zou kunnen zien. En ik denk dat de uiteindelijke circulaire economie een mix wordt van deze perspectieven. En dat zal verschillen per productgroep of per industrie, welke van deze dingen dominant worden. En ook ja, waar we uiteindelijk ons het meest prettig bij voelen. Nou, hoe staat dit er op dit moment voor? Nou, helaas, het staat er niet heel erg goed voor. Eigenlijk wordt de wereld minder circulair. Dus zo'n rapport, dat heet het Circularity Gap Report. En daar staat eigenlijk in, hoe circulair is de wereld? En ze hebben een methode om dat uit te rekenen. Ik zal het hier allemaal niet op ingaan. Maar op dit moment, zeggen zij, is de wereld 8,6% circulair. En dat is een achteruitgang ten opzichte van het jaar daarvoor. Dus als wereld zijn we eigenlijk steeds meer materialen gaan gebruiken en steeds minder materialen circulair. Nou, dit is voor mij de paradox. De paradox is dat het eigenlijk een prachtige oplossing is. Die magische oplossing voor al die verschillende problemen. En gelijkertijd zien we dat het gewoon niet vanzelf gaat. Dat we zelfs achteruit stappen als wereld. Dat is natuurlijk heel treurig. Nou, de vraag is,
kunnen we dat verklaren? En dat is eigenlijk mijn doel van vanochtend, om jullie mee te nemen in de verklaring waarom dit het geval is en wat we daaraan kunnen doen. Dus de vraag die ik hier wil beantwoorden is: waarom is die transformatie naar een circulaire economie nou zo ontzettend moeilijk? En waarom gaat dat niet gewoon vanzelf? En waarom hebben we overheden en allerlei andere organisaties nodig om dat te versnellen? Nou, de eerste reden is een beetje een open deur, maar dat is dat hele idee van die maatschappelijke transformatie is sowieso heel erg moeilijk. Het maakt niet uit of je een circulaire economietransitie doet, een energietransitie, landbouw. Op het moment dat we dit type veranderingen willen organiseren, is dit gewoon echt een extreem complex proces om te organiseren. En hoe komt dat? Omdat we vastzitten in allerlei gewoontepatronen. We zijn gewend aan bepaalde technologieën. We hebben enorme belangen rondom dingen die we produceren. We willen dat graag zo houden. We hebben allemaal regels opgesteld die dat allemaal faciliteren. En dat heeft allemaal geleid tot perfect werkende, wat wij noemen, sociotechnische systemen. Heerlijk, we hebben transport, we hebben goed eten, hè? Alles werkt ontzettend goed. Alleen als je er vanaf wil, van bepaalde milieuredenen, dan hebben we gewoon een heel groot probleem. Ik verklaar dat aan de hand van evolutionair economische theorie. Even, ik ga hier naartoe lopen. Hier zie je een funnel, zeg maar, een zandloop, een trechter. Als je aan de linkerkant zit, dan zijn er eigenlijk allerlei opties die zijn nog open. We zitten aan het begin van een nieuw traject. We weten nog niet welke kant het op gaat. We zijn aan het experimenteren. Ik heb het geprobeerd aan te geven met wat verschillende kleuren. Het zou de ene kleur worden of de andere. En als je in die fase zit, kan je nog heel makkelijk switchen. Je kosten om te switchen zijn eigenlijk heel erg klein. Maar dan op een gegeven moment ga je keuzes maken. Zeg je, nou, dit is de technologie die we gaan kiezen, of dit is de manier waarop we het gaan organiseren. En dan kom je eigenlijk verder in die trechter. En zo gauw we daarin zitten, dan gaat dat steeds meer institutionaliseren. We raken er steeds meer aan gewend, ontstaan steeds meer bedrijven, steeds meer belangen, steeds meer wet en regelgeving. En als we heel diep in die trechter zitten, dan hebben we er zo verschrikkelijk veel in geïnvesteerd en we zijn er zo aan gewend, dat op dat moment het switchen naar een nieuw systeem echt fenomenaal lastig is. Nou, dit is de basis van transitietheorie. Een iets geavanceerder plaatje, dus ook niet door mij gemaakt. Maar dat lock-in, dat vastzitten, dat zit in het midden. Dat noemen wij het sociotechnische systeem. Bijvoorbeeld rond transport of rond eten of rond energie. En hier is dat gevisualiseerd met die blauwe lijnen. En dat gaat over industrie, de cultuur, politiek, wetenschap. En dat, nou ja, dat werkt allemaal heel goed samen. En deze theorie zegt, hier komen we niet vanaf. Dit blijft. Dit is zo inert. Het is bijna onmogelijk om dit te veranderen. Nou, dat zou natuurlijk heel depressing zijn. Dus er is wel één manier dat het tot verandering komt. En dat is namelijk als er voldaan wordt aan twee condities. De eerste conditie, die ligt hieronder. Dat zijn externe druk op dat systeem dat het moet veranderen. Nou, wat we nu hebben bijvoorbeeld gezien, is met de Oekraïne en met toenemende energieprijs, dat er in één keer grote belangstelling is van, misschien moeten we wat minder afhankelijk worden van dat gas uit Rusland. Dat is zo'n externe druk. In dit geval is het een shock, dat komt in één keer op. Maar het groeiende besef dat klimaatverandering een heel groot probleem is, hè, en dat we er heel veel last van krijgen, is een langzamer zich ontwikkelde druk. Dus als die druk heel groot wordt, daar worden heel veel mensen in dat sociotechnisch systeem worden een beetje onrustig. Die denken, oké, zoals we het tot nu toe altijd hebben gedaan, kan het niet voort blijven gaan. Maar waar het naartoe gaat, dat is heel erg onzeker. Ja, maar die druk is dus ontzettend belangrijk om dat systeem te veranderen. Maar dat systeem kan alleen maar veranderen op het moment dat de vernieuwing klaar staat. Dat er nieuwe opties zijn, dat er innovaties zijn. Vaak worden dat niches genoemd, niche innovaties. En als die toevallig klaarstaan, dan heb je een perfecte window of opportunity, dat je en druk hebt, en je hebt alternatieven. En dat is dan eigenlijk ja, de chemische cocktail dat dat systeem kan veranderen. Maar die niche-innovaties doen er vaak 20 jaar over om enigszins interessant te worden en een beetje zich te ontwikkelen. Dus je moet al lang van tevoren begonnen zijn met allerlei alternatieven te ontwikkelen, voordat dit soort transformaties kunnen plaatsvinden. Nou, dit geldt voor alle transities waar we eigenlijk doorheen willen. En dat maakt circulair niet anders dan andere. En dit is sowieso een super lastig proces. Maar de tweede reden
is dat circulaire economie een aantal karakteristieken heeft die het veel moeilijker maakt nog dan bijvoorbeeld de energietransitie. Als ik het voorbeeld neem van de energietransitie, waarvan we allemaal weten dat het een heel lastig proces is, dan is die eigenlijk heel eenvoudig vergeleken met circulaire economie. En hoe komt dat? Bij die energietransitie wil je eigenlijk gewoon een paar technologieën waar je eigenlijk van af wil, wil je substitueren door alternatieven die je eigenlijk veel beter vindt. He, dus de opkomst van wind en zon ten opzichte van gas en kolen, eigenlijk heel erg overzichtelijk. Je faceert een aantal technologieën uit en je brengt een aantal andere technologieën in het systeem. Uitermate complex om te organiseren, dat weten we allemaal. We zijn er al decennia mee bezig. En toch is dat veel beter te doen. En hoe komt dat? Omdat er rondom die nieuwe technologieën een hele grote industriële clusters gaan ontstaan, die een enorm belang hebben dat die nieuwe technologie ook daadwerkelijk een succes wordt. Dus als overheid, als je dit soort transities wil gaan organiseren, word je enorm geholpen door de ondernemerschap en het duwen en trekken van die partijen die heel graag dat mogelijk willen maken. Dus heel veel van de vernieuwing komt ook van buiten. Nou, dat helpt. Dat is gewoon heel erg fijn als je daarvan gebruik kan maken. Dit geldt niet voor circulaire economie. Dus hier nog even het plaatje. Boven kolencentrales, stel die wil je vanaf. Dan is er een alternatief met een nieuwe industrieel cluster die zegt, wij kunnen jullie helpen om daar vanaf te komen. Wij gaan windturbines op zee, dat gaan we grootschalig doen. We gaan investeren, we gaan de prijs omlaag brengen. En wij gaan zorgen dat dat alternatief er is. Voor circulaire economie kan je dat phase-out en dat opschalen kan je gewoon niet doen. Want we hebben wasmachines en in een circulaire wereld hebben we nog steeds wasmachines. Het is niet dat we die wasmachines weg gaan doen. Het enige is, het hele idee van wassen en die wasmachine moet circulair gaan worden. Ik neem het voorbeeld van wasmachines, maar het geldt ook voor IKEA-meubels. Het geldt voor de stoelen waar jullie op zitten. Het geldt voor de auto's. Het geldt voor alles. Dus iedereen die een product nu maakt, die wordt op de een of andere manier geconfronteerd dat het anders moet. En dat het circulair zou moeten. Dus in plaats van dat je een paar technologieën kan aanwijzen en je zegt, oké, dat moet anders en we krijgen substitutie, moet alles en iedereen moet om. En dat maakt het dus heel veel lastiger. En bovendien, het zijn allemaal partijen in dat regime, in dat sociotechnisch systeem. Dus die verandering komt ook veel meer van binnenuit. En dat maakt het heel erg veel lastiger dan de circulaire economie. Dan de energietransitie. Nou, de derde reden kom ik echt op het fundament van de verandering. En ik hoop dat jullie dat onthouden als jullie zometeen bij de koffie staan. Dat lock-in, wat ik aan het begin vertelde, kan je zeggen, oké, we zitten vast in hoe we nu bepaalde dingen doen. De eerste niveau van lock-in is technologie. Dat we zeggen, oké, stel we willen af van een bepaalde technologie. Ik heb het voorbeeld genomen van de auto. Stel we willen af van de auto met een interne verbrandingsmotor die rijdt op diesel of benzine. Als we die auto vervangen door een hybride auto, dan is het puur een technologieverhaal. Er hoeft verder eigenlijk niks veranderd te worden. Er hoeft geen regels, geen verwachtingen, geen nieuwe wet en regelgeving, geen nieuwe infrastructuur. Het is hele eenvoudige technologie substitutie. Ik heb hier een hefboom getekend. Dus je hebt eigenlijk een vrij kleine hefboom nodig om dat soort veranderingen voor elkaar te krijgen. Het is relatief eenvoudig. Op het moment dat die technologie wordt ingebed in allerlei specifieke regels rondom die technologie, wordt het alweer moeilijker. Dus als we onze huidige auto's willen vervangen door elektrische auto's, dan gaat het niet alleen over die auto die je vervangt, maar ook over onze verwachtingen, over onze gewoontes ten aanzien van tanken en opladen. We moeten misschien nieuwe regels maken, er komen hele nieuwe belastingregimes. Dan wordt het allemaal al veel en veel lastiger om het te organiseren dan wanneer je alleen de technologie verandert. Dus de hefboom is groter. Maar stel nu dat we zeggen, het gaat helemaal niet over die auto. We willen nadenken over andere transportsystemen en hoe we werken en onze mobiliteit. Dan gaat het dus niet meer over één technologie, maar over het hele sociotechnisch systeem. En als we die regels willen veranderen, ja, dan wordt het echt heel complex. Hè? Dan heb je echt hele grote krachten nodig om dat systeem van zijn plek te krijgen. En wat zijn dan die technologie-overschrijdende regels voor circulaire economie? En volgens mij in het allerdiepste, de allerdiepste regels, is ons idee, wat is vooruitgang? Hoe zien wij vooruitgang? En als je aan allerlei captains of industry vraagt van wat is vooruitgang, hè, dan gaat het vaak over, ja, we streven naar meer gemak voor de mens.
We willen mooiere producten, betere producten die ons leven allemaal prettiger maken, makkelijker, fijner. En dat past helemaal in innovatietheorie, zogenaamde diffusietheorie, wat eigenlijk zegt, wanneer gaan mensen dingen kopen, wanneer het voor hen een relatief voordeel heeft. Wanneer zij er direct beter van worden. En vaak vinden mensen het beter als het voor hen prettig is en makkelijker, als het hun helpt in hun dagelijks gebruik. Ik noem het ook wel instant satisfaction. Op het moment dat je instant satisfaction kan leveren, ja, dan verkopen dingen. En dat is een enorme drijvende kracht achter ons kapitalistisch systeem. Iedereen weet dat het zo werkt. En dus zijn alle bedrijven ook helemaal ingericht om dat proces zo goed mogelijk te faciliteren. Op het moment dat jij instant satisfaction krijgt voor jou persoonlijk, dan ben je veel eerder geneigd te kopen dan wanneer het collectief baten heeft. Dus als voor ons als samenleving als geheel goed is, vindt de consument heel moeilijk om daarop te optimaliseren. Terwijl als het voor de consument persoonlijk op dit moment een voordeel heeft, dan is het heel makkelijk. En als het uitgesteld wordt, het effect is in de toekomst, juist met duurzaamheid gaat het over wat zijn de effecten op langere termijn, ja, dan vinden mensen het ontzettend moeilijk om daar rekening mee te houden in hun consumptiepatroon. En het tweede, denk ik, hele diepe regel, een institutie noem ik dat, is dat meer bezit is een teken van succes. Hoe meer spullen je hebt, hoe duurdere spullen, hoe betere spullen, hoe succesvoller je wordt gezien in je omgeving. Mensen zijn sociale wezens, laten graag zien ten opzichte van elkaar hoe ze ervoor staan. En meer bezit is gewoon fijn, is goed. Vinden we met z'n allen fijn. En dat drijft eigenlijk ons hele gedrag. Ik ga ze even uitpakken voor circulair. De streven naar gemak. Gewoon drie willekeurige voorbeelden. Ik had 1 miljoen andere producten kunnen nemen. En kijkt u eens naar de producten die u de afgelopen jaren heeft aangeschaft. Of wat u overweegt aan te schaffen. Heel vaak gaat het over gemak. Weinig mensen wassen nog af met de hand. We hebben een wasmachine. Gemakkelijk. Het gaat supergoed met de elektrische fiets. Niet omdat het zo goed is voor het milieu. Maar omdat we dan minder hoeven te trappen. Ik vind het zelf jammerlijk. Want volgens mij is gewoon zelf trappen eigenlijk heel erg goed. Maar goed, de elektrische fiets, fantastisch. Netflix hebben heel veel mensen. Waarom? Ja, je hoeft niet meer naar de videotheek. Videotheken zijn er gewoon ook aan failliet gegaan. Het is vooral gemak wat heeft geleid tot enorm groot succes. En de circulaire economie leidt nou juist niet tot meer gemak. We moeten kleine flesjes gaan inleveren. Dat betekent extra handelingen. We moeten erop gaan letten. We moeten zelfs de dopper opdoen voordat we het inleveren. Het is niet gemakkelijk. Het is gewoon extra handelingen. Op stations willen we eigenlijk af van al die wegwerpbekers. Maar die wegwerpbekers waren natuurlijk heel makkelijk. Je krijgt je koffie en je gooit het weg. Je laat het achter in de trein. Je hoeft er niet meer aan te denken. Nu moet je je eigen mok meenemen. Je moet het hervullen. Dat is natuurlijk heel erg goed. Maar je moet hem afwassen. Je moet eraan denken. Als je niet aan denkt, gaat het schimmelen. Niet gemakkelijk. Ja? Circulaire economie leidt niet per se tot meer gemak. Instant satisfaction. Koop je een nieuwe telefoon? Zit er een betere camera? Gaat die sneller? Al dat soort dingen leiden tot instant satisfaction. Is jouw telefoon refurbished? Bestaat die uit gerecyclede onderdelen? Veel mensen denken, voor mij minder belangrijk. Dus ook die instant satisfaction is veel minder het geval. En streven naar meer bezit. Als het even tegen zit met de economie, dan zeggen we, oké, meer consumptie, belangrijk. Als je nu kijkt van, hoe staat het ervoor met de economie? Laten we kijken naar het consumentvertrouwen. Dat betekent dus, gaat die consument meer kopen? En als die consument meer gaat kopen, is dat goed voor de economie. Terwijl je ook kan redeneren, we hebben al best veel spullen. En juist de circulaire economie, hoog op die ladder aan de bovenkant, wil eigenlijk zeggen van, is dat bezit dan wel zo heel erg belangrijk? Natuurlijk wil je de dienst van het product, je wil de service, je wil krijgen wat het product zou kunnen leveren, maar moet je het product ook per se hebben? Dus er wordt heel veel onderzoek gedaan naar wat wij dan noemen product service systems. Waarin het product nog wel aanwezig is, maar het gaat veel meer over de dienst die je krijgt, dan dat je het product ook echt moet bezitten. Nou, mooi voorbeeld vind ik altijd de elektrische boor. Ik denk dat heel veel mensen hier in de zaal en ook thuis zo'n boormachine hebben. En dan is het verhaal dat die boormachine in zijn hele levensduur draait die misschien een aantal uren. Maar die boormachine kan natuurlijk veel en veel langer draaien dan dat die daadwerkelijk doet, omdat we hem eigenlijk nauwelijks gebruiken.
Dus dit is nou zo'n typisch apparaat dat waar je toegang toe wil hebben, maar je hoeft hem niet per se te bezitten, omdat die gewoon 99% van de tijd ergens op zolder ligt te verstoppen. Nou, ook fast fashion, dat is ook zo'n voorbeeld. He, dus die hele industrie is gebaseerd op zoveel mogelijk kleding, korte cycli, veel dan weer in de uitverkoop. Voor die kledingindustrie zelf is het eigenlijk al een heel weinig financieel duurzaam model. Ze hebben er zelf ook last van. Maar ze, nou ja, ze komen er heel moeilijk uit. En dit is echt heel erg tegengesteld aan de circulaire economie. Waar je zegt van, kunnen we niet minder kleding, wat langer meegaat. Waar mensen langer plezier van hebben, in plaats van die hele snelle turnovers. Dus mijn punt is dat circulaire economie eigenlijk tegengesteld is aan de fundamentele krachten die, ja, waar eigenlijk onze economie op is gebaseerd. Dit verklaart ook het succes van recycling. Dus wat er goed gaat in termen van circulaire economie in Nederland, is vooral recycling. Dit doen we in grote mate, zijn we ook blij mee. Iedereen heeft een feel-good gevoel dat we bepaalde producten recyclen. En dat systeem functioneert redelijk goed. Ik zal er zo meteen nog iets meer over zeggen. Maar in ieder geval heel veel activiteit op recycling. En wat is dan ook het gevolg? Dat dus je levensstijl hoeft niet te veranderen. Je kan gewoon blijven consumeren. Je kan gewoon blijven doen zoals je het altijd al hebt gedaan. En uiteindelijk lossen we het op met recyclingtechnologie. Nou, er valt nog iets meer over te zeggen. Want neem nou bijvoorbeeld rondom kunststof verpakkingen. We hebben een enorme infrastructuur opgezet om dat allemaal zo goed mogelijk te organiseren. Mensen besteden er ook veel aandacht aan om spullen apart in te leveren. En uiteindelijk zien we dat nog steeds 2/3 van al die materialen nog steeds de verbrandingsoven ingaan. Dus we hebben een enorm systeem opgetuigd, maar blijkbaar is het heel erg moeilijk om dat hoogwaardige recycling, om dat ook technologisch goed voor elkaar te krijgen. Dus dan kan je afvragen, is die circulaire economie, is dat dan werkelijk progressie? Of is het een soort hang terug naar de 60e jaren waarin mensen nog hun eigen sokken gingen stoppen als er een gat in zat? Hè? Dus hoe ziet dat er dan uit? En is dat dan wel waar we naartoe willen? En ik wil dat demonstreren aan de hand van een product. Bijvoorbeeld wasmiddel. Ik had elk willekeurig ander product kunnen nemen, maar wasmiddel is denk ik wel een mooi voorbeeld. Ik weet niet, misschien de jonge mensen niet, maar misschien de oudere mensen kunnen zich nog die hele grote bussen met waspoeder herinneren. Kocht je in de winkel zo'n enorme bus met waspoeder en er zat natuurlijk maar een heel klein beetje werkzaam bestanddeel in en de rest was fosfaat, want weer de consumptie, veel consumptie voor weinig geld. Dus de wasmiddelindustrie had altijd incentive om het te verdunnen. En dan leek het net alsof je heel veel kreeg. Nou, dat leidde tot een enorme gevolg eutrofiëring. Dus zien we weer de link met consumptie en milieu. Dus al dat fosfaat leidde tot een enorme algengroei, vissterfte, et cetera. Dus uiteindelijk werd verboden om die fosfaten nog toe te voegen. En we gingen eigenlijk concentreren. We komen op het tweede plaatje. Heb je gewoon geconcentreerd wasmiddel in een kartonnen doos. Kan je nog steeds kopen trouwens, maar we hebben dat vervangen door er een vloeistof van te maken. Wat mij betreft is het daar een beetje fout gegaan. Want doordat het een vloeistof is geworden, kon het niet meer in karton, wat je heel goed kan recyclen. Maar hebben we het gedaan in plastic, gemaakt van olie, waarvan ik net heb verteld dat het merendeel uiteindelijk alsnog in de verbrandingsoven terechtkomt. Dus volgens mij hebben we daar eigenlijk een beetje het circulaire spoor verlaten. Maar het is natuurlijk weer logisch, want met vloeistof kan je weer aanlengen, toch? Dus als je er weer meer wil verkopen voor weinig, stop je er heel veel water bij. Dus je kan hele grote flessen verkopen. Nou, gelukkig zien we de laatste tijd weer een trend naar concentreren, dus dat is dan het nieuwste. Maar ook hier koop je gewoon weer een plastic bakje met geconcentreerd spul. En dit is denk ik het probleem van die circulaire economie. Van als we het goed zouden willen doen, dan is misschien die tweede optie, dat was wel het meest optimale in deze vier. Maar is het progressie of is het achteruitgang? En ik denk dat dit typisch is voor heel veel keuzes ten aanzien van circulaire economie. Wordt het wel gezien als progressie? Maar gelukkig zijn er oplossingen. Er is ondernemerschap, en ik weet niet of u het al kent, maar dan koop je een heel klein kartonnen pakje en er zitten doekjes in. En die doekjes die gooi je in de wasmachine. En dat die doekjes zijn gemaakt van ultra geconcentreerd wasmiddel. Nou, en deze, ik
mag je vast alle merken niet laten zien, maar ze zeggen dus, het leidt tot 96% minder CO2-uitstoot. En je bent dus van al dat verpakkingsmateriaal af. Dus het is heel mooi dat ondernemers dan toch denken van, ik ga het hele systeem compleet herdenken en ik ga afscheid nemen van alles wat wij normaal vinden en ik introduceer een radicaal nieuw idee. Nou, dat is wel mijn hoop, hè, dat toch door dit type creatief ondernemerschap we niet teruggaan naar het oude, toch progressie kunnen maken en dat wat dan toch heel erg circulair is. Een ander mooi voorbeeld vind ik SodaStream. We zijn allemaal heel erg gewend om allemaal frisdrank te kopen in de winkel. Maar ja, je koopt natuurlijk gewoon water. Dat water heb je thuis ook. Alleen ja, daar zit een smaakje aan en er zit CO2 in. En SodaStream heeft gedacht, als ik nou die CO2 naar de mensen thuis kan brengen, dan kunnen ze zelf dat water tappen uit hun eigen kraan. En hoef je dus niet al die plastic verpakkingen om aan frisdrank te komen. Nou, dat was even wennen. Maar dan zie je toch dat een bedrijf als Pepsi daarop inspeelt en eigenlijk jou de siroop verkoopt. Die ze anders in Bunnik bij Frimona in de fles stoppen, kan jij nu thuis in je fles stoppen. En dan ja, hoef je dus die hele hoeveelheid plastics hoef je niet te doen. Dus het is heel mooi dat het eigenlijk een nieuwe toetreder, iemand met een radicaal nieuw idee, en dat de gevestigde orde daar dan ook in meegaat. Dus dit soort ontwikkelingen zijn mogelijk. Maar ik vertelde net dat circularity gap, hè, dit gebeurt dus niet genoeg. Dus we zitten nog steeds vast. En ondanks dit soort hele mooie initiatieven is het nog niet dat dit een hele grote mate opschaalt. Dus hoe komen we dan uit die lock-in? Dus ik heb net gezegd, het meest wat deze transitie tegenhoudt zijn die hele diepe liggende regels die eigenlijk leiden tot die lock-in, die technologie overstijgende regels. En ja, wat eigenlijk maakt dat we die circulaire economie niet altijd zien als progressie. Hè, en dat heel veel bedrijven niet denken van, dit is voor ons de manier om in de toekomst geld te verdienen. Dus als dat nou zo zwaar weegt en als dit nou zo blokkerend is, hoe krijg je dan toch weer een level playing field dat er iets tegenover staat? Nou, voor mij is het toverwoord missiebeleid. Hè, dus je kan alleen maar die diepe regels tegenwicht bieden als je er een andere regel tegenover zet die net zo zwaar gaat wegen. En ik denk met missiebeleid dat we dat kunnen doen. En daarom hoorden jullie ook Queen toen we hier gingen zitten. Het nummer was One Vision. En luister eens naar die tekst, dat is heel grappig. Maar je kan heel veel missiebeleid kan je in dat nummer terugvinden. Nou, wat is nou missiebeleid? Eigenlijk, het komt vaak uit een overheid. Het hoeft niet per se, het zou ook uit brancheorganisaties kunnen komen, industrieorganisaties, maar we zien in de realiteit vaak dat het overheden zijn die het initiatief nemen. Die zeggen, wij willen een bepaald maatschappelijk probleem oplossen en dat gaan we prioritair, urgent maken. Daar gaan we gewoon onze middelen en beleid op inzetten. En dat geeft enorm veel richting aan de verandering die we met z'n allen zouden willen zien. Je zou kunnen zeggen, als je dus een hele sterke missie hebt en je zet heel veel energie om die missie te bereiken, dan doorbreek je die lock-in en dat vastzetten. En je doorbreekt ook die bounded rationality, noemen we dat. Dat is ook zo'n evolutionair economisch woord, dat mensen zijn allemaal rationeel. Maar doordat ze zo vastzitten in hun structuren, kunnen ze niet in vrijheid innoveren. Ze blijven in dat pad zitten. En je creëert eigenlijk urgentie in die missie door te zeggen, ja, we willen het maatschappelijk probleem oplossen, maar ook nog voor een bepaalde tijd. Dus we moeten in een bepaalde tijd moeten we echt die verandering gaan doormaken. Nou, een beroemd voorbeeld is Vision Zero in Zweden. En die Zweden die zeiden, het is toch heel erg niet te verdragen dat we zoveel verkeersdoden hebben. We willen daar echt van af. En of we dat nou technologisch doen of met andere regels, het maakt niet uit. Maar we moeten dat proces omkeren en we moeten die aantal verkeersdoden gewoon terugbrengen naar nul. En vanaf het moment dat die Vision Zero is neergelegd en heel sterk is opgevolgd door allerlei beleidsinitiatieven en allerlei innovaties, zie je dus ook dat het aantal verkeersdoden in Zweden heel erg sterk afnemen. Nou, je moet missiebeleid moet je niet verwarren met missiegedreven innovatiebeleid, wat we in Nederland heel goed kennen. Dat stuurt op R&D, op vernieuwing, op innovatie. Maar missiebeleid is echt dat je een maatschappelijk doel wil halen. En innovatie is daar een onderdeel van. Dus ik zie missiegedreven innovatiebeleid als een deelverzameling van missiebeleid. En als je het hebt over een missie, dan denk je vaak aan een man on the moon. Dus Kennedy die wilde een
Man on the Moon en die wilde dat sneller dan Rusland. En die lanceerde een heel programma om die missie ook te laten slagen. Dat is natuurlijk gelukt, dat weten we. Links een foto daarvan. Maar het is een hele technologische missie. Je kan dat oplossen met raketten, met nieuwe pakken. Op die manier kan je dat voor elkaar krijgen. En een van de meest beroemde evolutionair economen, die vroeg zich af, hoe kan het nou dat we in staat zijn om een mens op de maan neer te zetten en dat we niet in staat zijn om het ghetto-probleem op te lossen? Dat is eigenlijk raar. En de verklaring daarvoor is dat links, dat man on the moon, dat kunnen we oplossen met technologie. En wij zijn als mensheid supergoed in technologie. Dat kunnen wij. Geef engineers en bedrijven een technologische uitdaging en dat gaat gewoon lukken. We kunnen bijna alles doen wat we willen. Maar zo'n ghetto-probleem kan je niet oplossen met technologie. We zijn niet eens over de oorzaken, hoe het komt. Laat staan hoe we het moeten oplossen. En vaak gaat het over regels en instituties en allerlei sociale factoren. En als we dat probleem willen oplossen, ja, dan zijn wij gewoon als samenleving eigenlijk niet zo heel goed in. En circulaire economie is naast een technologische uitdaging ook heel erg een ghetto-probleem. Dus het gaat heel erg over de regels van het spel, hoe we aankijken tegen dingen, wat we normaal vinden, hoe we ons gedragen. Dus dit soort problemen oplossen is heel erg lastig. Nou, hoe ziet dat in zo'n missiebeleid eruit? Wat zijn de ingrediënten? Dit is mijn ene laatste slide, voor het geval hier mensen onrustig worden. Dus het eerste is, formuleer dan gewoon die missie. Zet die missie neer wat je wil bereiken. En vervolgens, heel veel commitment om het ook daadwerkelijk te doen. Nou, in Nederland hebben we de missie gesteld om in 100% circulair te zijn in 2050. Hans, je zei het al. Ik heb daar een groen vinkje gezet. Dus dan ben je goed bezig. Dan heb je gewoon je eerste obstakel van het formuleren van de missie heb je gedaan. Maar daarna gaat het ook over 100% commitment. Ja? Daar is het wat lastiger in Nederland. We hebben gezien dat dit laatste coalitieakkoord er heel veel middelen zijn voor klimaat. En eigenlijk niet echte middelen voor circulaire economie. Dus dan is dat 100% commitment is wat lastiger om te waarborgen. Vervolgens, als je de missie hebt geformuleerd en je hebt het commitment, denk nou niet dat je er komt met wat experimenteren en innovatie-instrumenten. Want die fundamentele regels zitten dus in de weg om dat al die innovaties succesvol te maken. Dus maak nou juist regels om een markt te creëren voor die vernieuwing. Dat hoef je dus niet allemaal te doen met geld. Dat kan ook gewoon met slimme regels een industrie uitdagen om te zeggen van uiteindelijk, ik noem maar eventjes een regel, uiteindelijk willen we gewoon echt af van die kunststoffen op basis van olie. In dat jaar is dat gewoon afgelopen. En als je dat soort regels gaat stellen en je geeft partijen de tijd om daar te komen, dan bevorder je dus ondernemerschap en creativiteit en innovaties om dat daadwerkelijk te realiseren. Het helpt als je visies hebt. Visies over hoe het eruit zou kunnen zien. Dat faciliteert innovatie. Dat maakt dat mensen makkelijker elkaar kunnen vinden. Dus het faciliteren van visies is een heel sterk onderdeel van het missiebeleid. Ik heb gehoord dat hier ook mensen zijn van gemeenten en provincies, maar ook van het Rijk. Dat is natuurlijk fantastisch, want we hebben eigenlijk alle drie die overheidslagen nodig om dit soort missies voor elkaar te krijgen. Het is niet dat één overheid het kan doen, maar het moet wel samengaan. Het moet op elkaar afgestemd zijn. Dus dat is denk ik ook een heel belangrijk ingrediënt van missiebeleid. En tenslotte, je moet je voortgang meten. Ben je goed bezig? Doe je de juiste dingen? Slaat het aan? Ben je aan het versnellen of niet? Of vallen we terug? En dat is denk ik ook wat het PBL heel goed doet. En dat INW PBL de opdracht heeft gegeven en ook de middelen om eens in de twee jaar die thermometer in dat systeem te steken en zeggen van gaan we de goede kant op? Dat is die integrale CE-rapportage. Dat is denk ik heel erg belangrijk om voortgang van dit soort beleid te laten zien. En als dan blijkt van het gaat niet snel genoeg, dan weet je ook dat je wat extra gas moet geven. Dus dit is mijn laatste slide, afsluitend. Ja, die transformatie van circulaire economie is echt extreem uitdagend. Het is misschien wel de allermoeilijkste transitie die we met z'n allen kunnen organiseren. Het is roeien tegen de stroom in. En die stroom heb ik geprobeerd uit te leggen aan de hand van die fundamentele regels die eigenlijk ons in de weg zitten. Maar als je dus echt heel goed missiebeleid doet en je daagt die ondernemers echt uit om die oplossingen te bedenken. En ik heb er net twee laten zien, maar
Er zijn allerlei boeken waarin heel veel van die voorbeelden worden weergegeven. Dan is het te doen. En als we dat doen, ja, dan is het toch een beetje die magic solution die al die verschillende problemen kan aanpakken. En er is een ander nummer van Queen over magic, hadden we ook kunnen dragen, ook kunnen draaien. Hebben we niet gedaan, maar hierbij wil ik afsluiten. Dankjewel. Dank je, Marco. Je mag even gaan zitten, je mag blijven staan, wat je wil. Ik blijf staan. Kijk hoe circulair wij zijn. De zon komt op, ja. Het straalt meteen hier het atrium in. Dus misschien is dat wel een soort van teken voor de One Vision. Die we nou met elkaar aan het ontdekken zijn. Fascinerend verhaal. Iedereen heeft muisstil hier ja gehoord. Je hebt ze ons ontzettend goed meegenomen in ja, eigenlijk inderdaad de paradox. Hoe simpel kan het zijn? Ja. Waarom doen we dat nou niet? Weet je? Dus, ja. Dus, ik zie ook in de chat al een heleboel vragen komen over waarom doen we dat dan niet? En waarom gaat het dan nu fout? En wat zit dan vast in dat beleid van nu? Dat we dat niet op dat niveau van dat missiebeleid kunnen trekken. Dus, maar daar gaan we zo in de discussie over hebben. Dus een uitnodiging van iedereen thuis om inderdaad nog vragen te stellen via de chat. Die gaan we er zo uithalen en die gaan we meenemen in de discussie. Maar voordat we dat gaan doen, wil ik Frank Dietz vragen. Programmaleider bij PBL, op het gebied van circulaire economie, om even te reflecteren op jouw verhaal. En ik heb het al een beetje aangehoord wat hij gaat doen. Ik denk dat hij ons gaat confronteren met de werkelijkheid van het CE-beleid. Dus langzamerhand komen we weer met de voeten op de grond. En dan moeten we daarna even het gesprek voeren over hoe krijgen we nou het een en het ander goed in lijn met elkaar. Frank, aan jou het podium. Goedemiddag, dankjewel Marco. Ik had het genoegen om een aantal dagen geleden al een eerdere versie van jouw verhaal te mogen inkijken. En je hebt het aangepunt, dus ik meander rond je verhaal met een paar boodschappen heen met prangende vragen die ik je toch wil voorleggen. Dank voor in ieder geval het inzicht in de circulaire economie paradox. We hadden deze nog niet gemunt, jij hebt het zojuist gedaan, dus dat is handig. Want als verspilling van grondstoffen het probleem is en die verspilling bijdraagt aantoonbaar en substantieel aan diverse milieuproblemen, ja, dan is radicaal efficiënter omgaan met die grondstoffen een stap in de goede richting. Logisch. Zo simpel. Maar het is ook zo moeilijk, geef je ons aan, niet omdat het technisch ingewikkeld is, al komt dat natuurlijk ook wel eens een keertje voor. Wel omdat in onze samenleving dan heel veel anders georganiseerd moet gaan worden. En ja, en dat stuit op allerlei hindernissen. Daar zicht op bieden is de taak waar het PBL zich voor gesteld heeft de laatste jaren. Op verzoek, moet ik vooral zeggen, van het ministerie van INW. We hebben er hard aan gewerkt. We zullen daar aanstaande jaren hard aan blijven werken. Doen we samen ook met andere kennisinstellingen. Een aantal heb ik al hier gesignaleerd. CBS, CML, PBL, RIVM, RVO. Je zou zeggen, wanneer houdt het op? RWS, TNO. Universiteit Utrecht, waar jij ook deel van uitmaakt. Die samenwerking is keihard nodig. INW heeft dat gezien. Stelt substantiële financiële middelen beschikbaar in het besef dat zo'n CE-transitie gedegen basiskennis behoeft. En dat circulaire economiebeleid kennis nodig heeft over hoe beleidsinterventies uitpakken over ons grondstoffenbeleid. En voor de daaraan verbonden milieuvraagstukken. En voor de leveringszekerheid heden ten dagen van cruciale grondstoffen een belangrijk probleem. Dat brengen we allemaal bij elkaar in die al genoemde periodieke integrale circulaire economierapportage, beter bekend als de ICER. Nu heb jij zojuist verteld, Marco, dat de maatschappelijke veranderingen die nodig zijn om meer circulair te kunnen produceren en consumeren enkele fundamentele hindernissen hebben. Je hebt er een paar uitgediept. Je hebt het niet met zoveel woorden gezegd, maar het lijstje is langer. Dat weet je ongetwijfeld ook. Nou is opsomming wat mij betreft geen enkel doeldienend. Wel zou ik de belangrijkste hindernissen in beeld willen hebben die de overschakeling naar meer circulair produceren en consumeren afremmen dan wel zelfs blokkeren. Dan weten we namelijk wat onze werkagenda is, zo gezegd. In die samenleving, als ook in politiek en beleid, zie ik hier een meta-hindernis opdoemen.
die hangt boven ons. De mindset van de haalbaarheid. CE-beleid, maar dat geldt evenzeer voor klimaatbeleid en voor stikstofbeleid, zetten in op wat haalbaar is. En beogen welwillende bedrijven en burgers niet te overstretchen. Ja, dat klinkt heel redelijk, maar dat is het niet. Impliciet worden doelen en normen dan vanuit de status quo beschouwd met al zijn gevestigde belangen. Elke verandering bezien we dan als een offer. We leggen zo de nadruk op wat we of wat sommigen kwijtraken of zullen raken. Laat dat even op je inwerken en je voelt jezelf al in de stroop zakken. Terwijl we wel de mond vol hebben over grote maatschappelijke opgaven, zoals klimaatverandering, biodiversiteitsverlies, kwetsbare mondiale grondstoffen en materiaalketens, aangetoond is dat een radicaal efficiëntere omgang met grondstoffen substantieel bijdraagt aan de oplossing van al deze maatschappelijke opgaven. Maar dan moet je wel denken en handelen op basis van wat nodig is om in de gewenste situatie te komen van bijvoorbeeld 1,5 graad, maximaal 1,5 graad temperatuurstijging of herstel van de veerkracht van de natuur. Zolang we in haalbaarheidstermen blijven denken en handelen, krijgen circulaire bedrijven hun business case niet rond. Meer vervuilende concurrenten dan jijzelf produceren tegen lagere kosten. Financiers hanteren criteria voor cashflow, omzet en voorraadbeheer die afkomstig zijn uit de take, make en waste-economie, oftewel wat wij dan de lineaire economie noemen. Consumenten worden niet of onvoldoende geconfronteerd met de maatschappelijke kosten van hun consumptiebeslissingen. De oplevende belangstelling voor vliegvakanties schiet mij hierbij spontaan te binnen. Als dit niet het spel is dat we willen spelen, dan moeten we de spelregels drastisch aanpassen. Anders zal circulair produceren en consumeren gaan lijken op een wijkende horizon. Je ziet het, je wilt er naartoe, maar je komt niet dichterbij. Spelregels veranderen ten einde de gewenste uitkomst van een circulaire economie te realiseren, kun je niet alleen. Dat moet je gezamenlijk doen. Dat vergt dus collectieve actie, waarvoor we lang geleden de overheid hebben uitgevonden. Ben je het met me eens, Marco? Ik stel ook vragen. Ben je het met me eens, Marco? Dat we in deze fase van de transitie, waarin we ruwweg in de overgangsfase zitten van probleembewustwording naar probleemaanpak, krachtig overheidsoptreden nodig hebben in de zin dat de overheid zich bewust is van haar initiërende en regisserende rol in deze fase van de transitie. In dit verband voldoet je in jouw opvatting die huidige missie van het kabinet Nederland Circulair in 2050. Je hebt er net al wat van gezegd, maar ik blijf met een onbevredigend gevoel zitten. In deze context zou het helpen als de overheid laat zien waarom een circulaire economie ons op zoveel fronten verder zou kunnen helpen. We hebben een overheid nodig die krachtig vasthoudt aan robuuste ambities voor de lange termijn en daarmee trekkracht ontwikkelt voor de overgang naar een circulaire economie. Maar we hebben ook een overheid nodig die werkende weg, lerend, flexibel en vooral ook samen met maatschappelijke partijen zoekt naar manieren waarop zo'n circulaire economie is te realiseren. Hoe beoordeel je dan, Marco, in dit licht de relatief geringe aandacht voor circulaire economie in het coalitieakkoord? Waar voor de energietransitie en de natuurcrisis 60 miljard is gereserveerd, dreigt voor CE een teruggang in het budget van 40 miljoen naar 30 miljoen of minder. Wat speelt hier? En als je dan toch bezig bent, wil je dan ook nog eens je licht laten schijnen op de kabinetsambitie om klimaatdoelstellingen voor de circulaire economie vast te stellen? Beleidsmakers in het CE-domein proberen nu naastig maatregelen te bedenken die leiden tot lagere broeikasgasemissies binnen de rekenregels van het klimaatbeleid. Dan kan CE-beleid een graantje meepikken uit die miljardenruif van het klimaatbeleid. Maar levensduurverlenging en verbeterde repareerbaarheid van producten scoren slecht in die rekenregels van het klimaatbeleid. Zie je hier een uitweg? Of moeten we echt eerst die weeffout in het coalitieakkoord herstellen? Dankjewel. Ik zal het dan Frank wel overlaten om de meest makkelijke vragen te stellen. Ik
moet de microfoon. Ja. Nou ja, dus ik had gezegd van stel niet meer dan 3 vragen, want ik onthoud maximaal een puntlijstje van 3, dus ik zal het proberen. Maar de eerste vraag is van hoe belangrijk is die overheid, hè, om hier sturing aan te geven? En ik heb geprobeerd aan te geven dat de marktkrachten zo niet in lijn zijn met de circulaire economie, dat je dat op de een of andere manier moet compenseren. En dat is precies wat jij net zegt, daar hebben we die overheid voor uitgevonden. Dus die overheid is echt essentieel in het richting geven. Vervolgens is het weer aan al die markt- en industriële partijen om de creativiteit en innovatie en dingen mogelijk te maken. Maar de spelregels, hè, daar hebben we die overheid voor nodig om dat te doen. Is dan 100% circulaire economie in 2050, is dat een spelregel? Nee, dat is een richtinggever. Dat is een hele vage stip, hè, waarvan we niet eens weten of het überhaupt mogelijk is. Maar het is wel de ambitie, die vind ik heel sterk. Het spreekt in ieder geval de ambitie uit, van daar willen we naartoe. Maar vervolgens moet je het gaan operationaliseren, concreet gaan maken. En ik denk opvolg met veel duidelijkere, heldere, hardere regels die wel richting geven aan van wat gaan we doen. Gaan we nog steeds kunststoffen gebruiken in 2050 of niet? Gaan we het toestaan dat apparaten, als je ze hebt gekocht, na 2 maanden uit elkaar vallen? Mag dat nog of mag dat niet? Gaan we het toestaan dat als je een apparaat hebt gekocht en het zit helemaal in elkaar gelijmd, dat het gewoon niet meer repareerbaar is? Mag dat? En dus op een gegeven moment ga je die lange termijn doelstelling van we willen naar een circulaire economie, ga je steeds meer in regels gaan operationaliseren van dit is dus de richting. En naarmate die speelregels duidelijker worden, ga je dus zien dat allerlei partijen zich gaan herschrikken om binnen dat nieuwe kader te gaan werken. En ik denk dat we nu in dat proces zitten. En je hebt gelijk, dat ik vond dat heel mooi dat je dat zegt. Als je niet het idee hebt van wat kan er allemaal, dan durf je ook die kaders eigenlijk niet te bedenken. Terwijl je hebt juist die kaders nodig om de creativiteit los te maken om daar te komen. Dus dat is een beetje een soort catch-22 waar je heel snel in terechtkomt. Ja, en dan, daarom gaf ik een paar van die voorbeelden. Helpt het heel erg als je wat ondernemers hebt die zegt het kan echt radicaal anders. En ik hoop dus dat dat ook een overheid dus mobiliseert om te zeggen, oké, als dit kan, nou misschien kunnen we die regels dan wel sowieso gaan stellen. En dat dat eigenlijk veel meer andere ondernemers vervolgens meeneemt. En in termen van klimaat, ja, dus one kind of magic. Hè, dus de circulaire economie is veel meer dan alleen het klimaatprobleem. Het is op zich beperkend en jammer dat het op dit moment zo wordt gezien. Maar ik ben ook heel pragmatisch, dat ik denk van we moeten gewoon wel door. En als daar toevallig even het potje geld zit waar je even uit kan eten uit die ruif om te zorgen dat we progressie kunnen maken, moeten we dat nu maar even doen. Maar in de volgende ronde vind ik wel dat we circulaire economie gewoon op het podium horen te plaatsen waar het thuis hoort. En dat is namelijk een essentiële transitie die we in Nederland moeten gaan doormaken. Niet als onderdeel van het klimaatbeleid, maar gewoon een transitie aan zich. Prima. Ik pak hier de draad even op om het gesprek met elkaar te gaan beginnen hierover. Want enerzijds in de chat, maar ook even de chat binnen te laten lopen hier. Dus enerzijds enorm veel waardering voor je presentatie. Mensen vinden het een helder verhaal, begeesterend perspectief. Maar anderzijds ook veel dank voor de bijdrage van Frank. Vanwege juist de confrontatie tussen enerzijds het wenkend perspectief dat jij ons geeft, hè, het missiebeleid. Anderzijds de werkelijkheid waar we in zitten. En de grote vraag is natuurlijk toch ook in de chat. Hoe brengen we nou het een en het ander dichterbij? Gegeven de situatie waar we ons in bevinden. De situatie inderdaad waarbij 60 miljard gereserveerd is voor de grote opgaves op het gebied van klimaat en stikstof, natuur. Tegelijkertijd die circulaire economie waarvan we met z'n allen constateren dat die randvoorwaardelijk is voor die andere doelen. Dat die toch dan wat stiefmoederlijk behandeld wordt in dat coalitieakkoord. En nou ja, de vraag is een beetje, waardoor komt dat nou? Waardoor krijgt die circulaire economie, als dat allemaal zo'n fantastisch wenkend perspectief, waardoor krijgt die nou maatschappelijk, politiek gesproken, zo weinig weerklank? Wat kunnen wij leren van bijvoorbeeld het klimaatbeleid? Of misschien ook wel het natuurbeleid? Wat we kunnen meenemen naar de circulaire economie? Eén vraagstuk wat bij mij dan steeds bovenkomt, is toch ook wel een beetje de abstractie van het vraagstuk.
Hoe maken we dat vraagstuk nou concreet? Kijk, klimaatbeleid heeft ook heel lang geduurd, hè? Ja. Er was veel scepsis en ook bij de wetenschap was veel scepsis. Want ja, hoe bepaal je nou de gemiddelde temperatuur op aarde? Ga er maar eens aan staan. Er zitten al ontzettend veel schakels tussen. Totdat we het fysiek gaan ervaren. Totdat inderdaad zo'n clusterbui boven de Ardennen ertoe gaat leiden dat half Valkenburg wegspoelt. Totdat plotseling in Wolfhezen en Beek in Limburg de daken van de huizen gaan vliegen door de windhozen. Dus plotseling, hé, dit is wel echt. Hoe gaan we nou die circulaire economie fysiek maken? Ja, ja, dus never waste a good crisis. Hè? Dus, dat was ook dat transitieplaatje wat ik liet zien. Dat die druk die moet opbouwen. En die druk hebben we heel goed opgebouwd voor klimaat. Raad van State heeft de druk enorm opgebouwd rond stikstof. Dus dan zit er in één keer heel veel politieke urgentie. En ik heb me eens laten vertellen dat politieke systeem werkt het best als die urgentie gewoon zo nadrukkelijk is. En dan zijn er enkele allerlei dingen mogelijk. En je hebt gelijk, bij circulaire economie is die urgentie is nog niet in die mate aanwezig. Ik vind het een beetje fatalistisch om dan te wachten op de grote crisis. Dus ik ben hem liever voor. Dus ja, je zou eigenlijk organisaties willen die duidelijker laten zien. Eigenlijk zoals het IPCC al heel lang laat zien. Maar die hebben ook tientallen jaren zijn ze bezig geweest, hè, om dat klimaat steeds hoger op die agenda te krijgen. Maar wat gaat er nou aan grondstoffen mis, Hans, zometeen, als we gewoon zo doorgaan? En ik denk dat idee, dat zou je kunnen gebruiken om die druk langzaam op te voeren. Of je moet wachten. En eigenlijk vind ik nu wel dat nu met eigenlijk al die aanvoerproblemen en ook stijgende grondstofprijzen en ik vind het mooie tekenen, hè, dat je zegt van ja, dit is eigenlijk hoe onze economie nu werkt en dan zijn we ook kwetsbaar. En circulaire economie had een hoop kunnen betekenen op dat vlak. Maar dat moet het dan wel eventjes heel inzichtelijk kunnen maken. En daar denk ik ook dat we organisaties als PBO ook weer voor nodig hebben om dat te laten zien. En die scenario's is denk ik ook heel erg belangrijk. Zolang we, kijk, op een gegeven moment die energietransitie kon je voorstellen. Bij stikstof is het denk ik nog wel wat moeilijker. Maar die circulaire economie kunnen we ons heel slecht voorstellen. Die is te diffuus overal. Dus ik denk dat we daar ook heel veel werk moeten doen om heldere perspectieven van zo kan het ook. Ja. En het is een mooie wereld dan ook. En een fijne wereld. En ik denk dat ook zou kunnen helpen. Opvallend, we gaan zo het gesprek opengooien, maar ik sta hier nu toch, dus ik maak even misbruik van de situatie. Dus een van de dingen die opvallend is wanneer we het over groene industriepolitiek hebben, dan hebben we het heel eenvoudig over circulaire economie. Hè? Die koppeling ligt er heel snel. Maar wanneer we het over die landbouw hebben, dan praten we over kringlooplandbouw, hebben we het nooit over circulaire economie. Alsof dat totaal verschillende dingen zijn. Ja. Dus er zit ook iets in onze taal op de een of andere manier, waardoor we de zaken die je eigenlijk in samenhang zou moeten bezien, in aparte silo's onderbrengen met apart beleid, waardoor het nooit bij elkaar komt. Ja, nee, dat ben ik echt helemaal met je eens. En ook die energietransitie is natuurlijk een enorme grondstofintensieve verandering. Nu ook de hele omschakeling naar elektrisch transport is een enorme grondstofrijke verandering ten opzichte van accu's en alle materialen die we nodig hebben. Je wil dat eigenlijk nu gelijk vanaf het begin wil je dat circulair gaan organiseren. Ja. Dus ja, het is eigenlijk gewoon een soort onderlegger voor heel veel van die andere transitieprocessen, waar je eigenlijk continu vanuit zou willen vertrekken. Ja. En op de een of andere manier hebben we dat nog niet hoog op de agenda gekregen. En misschien een kleine anekdote. Ik ben gepromoveerd in 2000... op een proefschrift, en dat ging over materiaalefficiëntie en de impact op CO2 en klimaat. En ik ben gestopt met dat onderwerp materialen, want je kon er geen euro voor krijgen voor dat onderzoek. Toen ben ik maar een beetje bezig gehouden met de energietransitie. En nu gelukkig kan ik weer over circulaire economie praten. Dus dat is hele grote winst, Hans. Ja. Maar nou ja, het moet nog even nog wat urgenter worden. Ja. Ja. Er was van de week een motie in de Tweede Kamer om de woorden te gaan veranderen. Dus laten we het nou niet meer hebben over circulaire economie, maar over grondstoffenbeleid. Is dat een oplossing wat jou betreft? Of is dat toch ook weer een... Als dat helpt,
Vroeger noemde het integraal ketenbeheer, materiaal efficiëntie. Circulaire economie heeft op het Europees niveau heeft een enorme boost gegeven. Ja. Ik vind grondstoflet, ik vind het ook goed als het maar gewoon tractie krijgt. Ja. We hebben twee wandelende microfoons, zeg ik heel oneerbiedig. Christian aan die kant en Hiddo aan die kant. Voor vragen uit het gezelschap. En ik zie al één vinger daar. En daar is nog een vinger. Oh, ik had een vraag over naar aanleiding van waar gaat het mis. Ik heb gezien dat asfalt wel wordt gerecycled, maar dat er dan heel veel smerigheid uitkomt. Dus dat is een van de dingen die concreet op dit moment misgaat. Kun je daar iets over zeggen? Nou, heel weinig, José. Ik weet van die asfaltrecyclingtechnologie niet genoeg. Maar het is ook naar aanleiding van documentaires op televisie, hè? Dat mensen restanten van batterijen aantroffen in asfalt en dat soort zaken meer. De reden van mijn vraag was dat ik bij de Provinciale Adviescommissie Leefomgevingskwaliteit zat en daar was zeer zorgwekkende stoffen een van de discussies. Ja. Dus er is ook een zekere verdenking dat die circulaire economie leidt tot een oprekking van normen. Nou, dat is wel, waardoor mensen heel makkelijk bedrijven heel makkelijk van een afval kunnen afkomen. Ja. Er is dus ook een soort van downside, een soort van negatief beeld bij die circulaire economie aan het ontstaan. Dat is een beetje waar hierop geduid wordt, denk ik. Nou, dat ben ik met je eens. Dus ik gaf eigenlijk al die ladder aan. En dan onderaan hadden we recycling. En ik heb het nu een beetje eenvoudig gehouden. Maar je zou eigenlijk van het materiaal weer terug naar hetzelfde materiaal willen gaan. Dan ben je hoogwaardig aan het recyclen. Maar wat we vaak zien is dat het, wat we dan noemen downcycling, hè? Dat we er weer iets van maken, ja, dan kunnen we het nog wel even onder een snelweg even plaatsen. Of we maken van autobanden, maken we korrels die we in kunstgras strooien. Ja, dan ben je gewoon ben je heel diffuus aan het storten, zeg maar. Ja. Dus dan ben je het probleem alleen maar groter aan het maken. Ja, dat is natuurlijk niet de kern van de circulaire economie. Maar industrie en mensen zijn wel heel handig om dingen zo te framen en te spinnen. Dus daar moet je wel op letten. Dan heb je juist een overheid nodig en een inspectie, denk ik, om te zorgen dat soort uitwassen zo weinig mogelijk gebeuren. Ik zit in de biochemische industrie. Ik denk dat een hele concrete suggestie is wat je een scenario kan ontwikkelen. Stel dat er nou de aardolie totaal stopt. Wat gaan wij dan doen om al onze materialen, alle spullen die je hebt, te maken? Ik denk dat je daarmee heel concreet kunt maken. Het dilemma waar wij mee zitten is dat zeg maar ontwikkeling van nieuwe technologie ongeveer 30 jaar kost. En ik hoor net over missiegedreven beleid en het kabinetsbeleid. Maar dat heeft een horizon van 4-5 jaar. Hoe lossen we nou die mismatch op tussen die investeringen die wij moeten doen, met name in het begin waar we heel onzeker zijn of we dat ooit gaan terugkrijgen. We hebben in totaal ongeveer 1 miljard nu geïnvesteerd. Hoe gaan wij dat dan terugkrijgen? Want ik zie uit het eerste plaatje die crisis die moet samenkomen en de technologie die moet beschikbaar zijn. Nou, die technologie is beschikbaar, alleen de crisis die is er niet concreet. En als we wachten totdat de aardolie op is of wat anders dan een totale stop is, daar zit een enorme mismatch tussen. Dus hoe gaan we dat dan oplossen om concreet die verandering in te zetten? Ja. Ja, kijk, je zou ook kunnen redeneren van, even dan puur vanuit het klimaatprobleem geredeneerd, hebben we echt hele sterke emissiereductiedoelstellingen. En als je dan kijkt naar 2050, dan staat natuurlijk geen plaats meer voor allerlei op aardolie gebaseerde producten die we uiteindelijk toch gaan verbranden en komt alle CO2-emissie alsnog de lucht in. Dus in die wereld, die klimaatneutrale wereld, is er geen plek voor die aardolie. Ik denk dat een gegeven is. Maar dat gegeven is blijkbaar voor jou en jouw collega's niet voldoende om te zeggen, ja, dat is een zekerheid, hè, en we gaan gewoon wel dat ontwikkelingsproces in, want wij hebben een alternatief. Dus wat voor zekerheid heb je dan nodig, hè, om te zeggen van, ja, wij gaan nu deze investeringen doen. Nou ja, dat. Ja. Ja, en daarom was mijn ene laatste sluit. Slimme regels die een markt creëren,
om ondernemerschap en creativiteit los te maken. Dus dat ben ik helemaal met je eens. Dat is, en ik geloof dus meer in het creëren van markten dan in het geven van innovatiesubsidies. Want op het moment dat jij een markt ziet, dan kan jij wel vaak je investeringen bij elkaar krijgen, omdat je ook weet dat je het kan verkopen. Maar we zitten dus eigenlijk, zou je kunnen zeggen, als we even spiegelen aan, zeg maar even de klimaatcrisis, of spiegelen aan de stikstofcrisis. Die stikstof, daar zijn we natuurlijk ook jarenlang, hebben we dat tegenaan gehikt. De marges van het systeem opgezocht, kijken hoe ver we komen, padafhankelijkheid, de dingen die je allemaal aan refereert, totdat het gewoon niet meer ging. Totdat op een gegeven moment echt de rechter is hier aan te pas gekomen, niet de politiek, maar de rechter is eraan te pas gekomen te zeggen, jongens, dit kan gewoon niet meer. Want dit leidt tot verdere aantasting van natuur, niet tot verbetering, we hebben elkaar afgesproken. Dus er is iets van een soort van maatschappelijke crisis, toch? We willen graag dat het, one vision, one direction, one goal. Maar eigenlijk is er toch iets van een soort van crisis nodig, een soort gevoel van crisis, om alle hands aan dek sfeer te krijgen. Zou het nou niet zo kunnen zijn? Even redenerend vanuit dat perspectief, van die olie en zo. We hebben dus nu die vreselijke oorlog daar in de Oekraïne. We worden ons daardoor bewust van een aantal materialenstromen, grondstoffenstromen, die we eigenlijk altijd voor granted hebben genomen. Dat kon ik gewoon doorgaan, want er was genoeg olie, er was genoeg gas in Rusland en zo. Waren wij er vanaf, prima. Maar dat werkt dus nou niet meer, om allerlei geopolitieke redenen. Tegelijkertijd weten we dat de draai naar hernieuwbaar, daar hebben we materialen voor nodig. Die hebben we in Europa niet voorhanden. Dan moeten we ook kijken naar Rusland en naar China en naar Afrika toe. Oh jee, hoe moet dat nou? Dus langzamerhand ontstaat er wel iets, wel op macroniveau. Het gaat niet over wasmiddelen, maar het gaat ja. over wat op macroniveau, geopolitiek, ontstaat er langzamerhand een probleem. En zou dat dan niet een soort van draadje kunnen zijn naar inderdaad andere marktsystemen, andere manieren van belonen, andere belastingssystemen? Om te zeggen, jongens, wij moeten echt op de een of andere manier veel zelfstandiger, leveringszekerheid, met onze grondstoffen omgaan. Ligt daar een kans? Ik bedoel, elk nadeel heeft zijn voordeel, zijn voetballer ooit wel, maar is dat ook zoiets? Ja, kijk, ik denk dat wij als wetenschap zeggen dit al decennia. Ja. Dus zeggen we, kijk systemisch, kijk naar het hele productie- en consumptiesysteem. Het is gewoon niet in balans, het is niet duurzaam. Dat betekent dat het niet volhoudbaar is. Hè? Dus, eindeloos hebben we daarover. Maar het is dus heel moeilijk in die politieke werkelijkheid om daar het momentum te vinden om het radicaal te wijzigen. En natuurlijk, dit moeten we doen, dit moeten we zeggen. Maar ik weet niet of het genoeg is om jammer. Ja. Ja, daar is nog een vraag. Ja, goedemorgen. Marco, Hans, dankjewel voor de zeer interessante lezing. Mijn naam is Roy Pillen en voor deze zaal, mijn achtergrond is vakgroep beleidsevaluatie en beleidsontwerpen aan UT Twente ongeveer 30 jaar geleden. Hans Bressers, Andries Hogewerf. Dus ik zit met zeer veel belangstelling naar deze lezing te luisteren. En ik heb twee vragen voor jou, Marco. Eén, is de doelstelling op basis van de definitie die je hebt gegeven bijgesteld? Want jij hebt het over zeer efficiënt en de doelstelling is 100%. En jij geeft de definitie nu zeer efficiënt. Dus is de definitie bijgesteld op basis van de definitie die jij geeft? En waar wordt het dan vastgelegd dat die definitie wordt bijgesteld? En twee, in het kader van energietransitie en de dingen die bezig zijn, is de roep om nieuwe kerncentrales in Nederland heel groot. Hoe verhoudt de discussie voor nieuwe kerncentrales zich met de doelstelling om in 2050 volledig circulair te zijn? Ja, dus dat, kijk, ik dacht, ik geef even een definitie van circulaire economie, zodat we iedereen onder zijn page hebben. En dat is dat je extreem efficiënt met grondstoffen omgaat. En er zijn veel betere definities die het helemaal uitspellen. Maar je zal altijd iets van nieuwe grondstoffen aan je economie toe moeten voegen. Je kan niet gewoon, puur exegetisch gezien lukt het je gewoon niet. Je bent dingen aan het verbinden die je later niet meer uit elkaar krijgt. Dingen, je krijgt dispersie. Er zijn allerlei redenen dat je toch dingen moet toevoegen. Maar dat wil je in zo weinig mogelijke mate doen. En dan kan je nog steeds een duurzaam systeem hebben, omdat de aarde die hoeveelheid vernieuwing wel kan leveren. Hè? En dat je dat duurzaam kan onttrekken, omdat het ook weer bijgroeit. Dus daar wil je naartoe. Maar daardoor moet je het hele economische systeem extreem efficiënt gaan organiseren met materialen om in die toestand te komen.
Dus volgens mij is efficiënt is op zich een prima woord. Maar, nou ja. Ja? Ik ben opgegroeid met life cycle management. En ik heb, Hans, jij vroeg, ik heb dat niet meegekregen, dat in de Kamer vragen zijn gesteld over om het te beperken tot grondstoffengebruik. Nou, ik zou daar vaak aan tegen zijn, want life cycle management is meer dan grondstoffengebruik. Dat is ook in de bestaande maatschappij anders omgaan met de spullenboel en hoe wij leven. Dus ik zou daar tegen zijn, omdat ik ook een ander beeld heb bij de agenda circulaire economie. Dus ik vind life cycle management een betere begrip dan grondstoffen, alleen maar focus op grondstoffen. Materialentransitie wordt ook wel gezegd. Ja. Ja. Anderen? Ja, kijk, die kerncentrales vind ik, is gewoon een heel ander dossier. Dus. Ik heb daar echt. Nee, dus ik dacht, ik ga hier echt even over circulaire economie. Net als we nu de hele kernenergiediscussie. Laat ons niet vastzetten in de discussie. Want ik wil wel nog één inzicht daarbij naar binnen voeren. Duurzame ontwikkeling. We hadden ooit een mooie definitie van duurzame ontwikkeling. En die luidde dat je de volgende generatie niet opzadelt met jouw problemen. En dat is bij nucleair toch nog wel een dingetje, dacht ik. Maar goed, ik zag daar een vraag. Oh, sorry. Ja, dan even daar. Wilt u gaan staan? Ja. Want er zijn nog mensen die kijken via de laptop thuis en die kunnen u dan zien en zo. Prima, dank u wel. Goedendag. Dank Marco voor de ontzettend leuke lezing. Dat roept bij mij meteen weer vragen op over. We hebben de circulaire economie, we hebben klimaat, we hebben grondstoffen, we hebben stikstofcrisissen. Dat zijn allemaal onderwerpen vanuit de Stockholm Resilient Index, waar dan weer naar gekeken wordt. Maar is het niet in die zin ook bestrijding van symptomen die allemaal gelinkt zijn aan een onderliggend probleem, zijn de economische groei? Dat zijn de vragen die ik me altijd bij dit soort verhalen afvraag. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, dus je krijgt hier echt de grote vragen, krijg je nu allemaal toegeworpen, dat begrijp je. Dus. Ja. Ja. Kijk, ik heb niks tegen economische groei. Wanneer je kan groeien op een duurzame manier. En ik denk dus dat als je naar die circulaire economie gaat, dat op zich mogelijk moet zijn. Je verdient gewoon je geld op een andere manier. Niet om zoveel mogelijk spullen te verkopen. En met zoveel mogelijk materialen, maar om mensen de diensten te leveren die ze graag willen hebben. En dat kan je op een hele materiaal-efficiënte manier doen. En zolang mensen maar blij zijn met die dienst en ze daarvoor willen betalen, kan er allerlei werkgelegenheid en bedrijvigheid zijn. Alleen, het is enorm omdenken hoe je dat dan doet. En dat is denk ik wat ik probeerde aan te geven, dat het hebben van veel bezit is zo belangrijk nog in onze maatschappij. Hè? Dus. Ja, je moet dan echt een fundamenteel andere kant op ontwikkelen. Betekent niet dat je geen geld kan verdienen. Maar je moet het op een hele andere manier doen. Dus andere groei in plaats van minder of meer groei. Ja. Groei gebaseerd op diensten enzovoort. Dat idee, toch? Ik denk, en ja, kijk, of mij maakt dat persoonlijk niet zo heel veel uit of we nou economisch groeien of minder. Maar als mensen economische groei heel erg belangrijk vinden, ik denk dat dat heel erg mogelijk is. Ook in een circulaire samenleving. Daar is een vraag. Ja, Christian. Ja, prima. Hetty Benink, provincie Zuid-Holland. Ik wilde nog heel kort vragen of je iets meer kan zeggen of misschien een advies kan geven op de kreet slimme regels. Ik werk nu een paar jaar voor de overheid. Ik ben een soort zij-instromer. En het heeft me altijd verbaasd hoeveel regels er zijn en hoe ze elkaar ook tegenwerken. En die kluwel aan regels en wetten en soms ook tegenstrijdige belangen van beleidsvelden. Het lijkt me heel moeilijk als ik morgen nou naar mijn werk ga om het anders te gaan doen. Kun je daar iets over zeggen? Ja. Nou, wat ik erover kan zeggen is dat jullie werk gewoon niet makkelijk is. Hè? En het is gewoon niet. Het is voor mij van afstandje heel makkelijk om te zeggen, je moet slimme regels bedenken die dus de nieuwe kaders aangeven en waardoor ondernemers geïnspireerd raken en creatief en allemaal nieuwe dingen gaan doen. Maar je hebt heel erg gelijk. Dus er zijn allerlei verschillende beleidsvelden die nu allemaal in afzondering worden bekeken.
En je wil eigenlijk veel geïntegreerder beleid maken. Dat het gehele economische systeem gewoon op een betere manier gaat functioneren. En dan heb je en het probleem van die landbouw opgelost, en de energie, en je circulair. Maar ja, dat vraagt een soort systeemperspectief op hoe wij alles hebben georganiseerd. En de afstemming tussen heel veel verschillende beleidslagen en ook binnen de beleidslaag al die verschillende dossiers. Ja, dat is een ontzettend moeilijk proces. Dus het is niet een hele, ook niet een simpel antwoord op van ja, doe het zo en zo. Maar ik denk wel dat wat kan helpen is dat we kunnen nadenken over een aantal fundamentele regels die we zouden kunnen veranderen, die toch heel erg richting geven aan die verandering. En bijvoorbeeld samengestelde apparaten, die bestaan uit allerlei componenten. We kunnen regels maken waar die apparaten aan moeten voldoen. En dat leidt denk ik tot heel veel innovatiedynamiek. En dan weet ik niet of de provincie zo'n regel kan maken, of dat de provincie moet praten met, waar zit Lani hier, met het Rijk. Van oké, als jullie nou die regel maken, dan kunnen wij misschien in onze vergunningverlening. Of, dus ja, dat zou je eigenlijk op elkaar willen afstemmen. Hier was iemand, ja. Goedemiddag ondertussen, Suzanne Verboon. Ik wilde even vragen aan jou hoe jij aankijkt tegen dat verschil tussen de man on the moon en de ghetto aanpak. Zoals ik je verhaal nu proef, kijken we nog heel erg vanuit dat man on the moon perspectief naar deze transitie. En wat zou nou het wiel moeten zijn waar we aan moeten draaien om te zorgen dat we niet over 20 jaar zeggen, ja, we hebben het te veel als een man on the moon aanpak behandeld. Ja. Kijk, ik denk het voorbeeld wat die meneer gaf, hè, van die materialen op basis van biomassa in plaats van olie. Hè, dat zie ik echt als die man on the moon. Dat is echt hoogtechnologische doorbraaktechnologie om dat voor elkaar te krijgen. En ik denk dat we dat spoor moeten we gewoon bewandelen. Dat moeten we gaan ontwikkelen, dat het zo snel mogelijk er is. Alleen, we kunnen al zoveel nu doen met andere businessmodellen, andere gedragingen die al enorm veel materiaal efficiëntie kunnen opleveren, die allemaal niet hoogtechnologisch zijn. Dus die zitten eigenlijk in die andere kwadranten die ik aan het begin aangaf. En ik denk, en dan hebben we ook niet die aanlooptijd nodig, want u heeft heel erg gelijk met die, hè, ik zeg ook altijd, vanaf het allereerste begin totdat je een beetje die fusie hebt, ben je zo 40 jaar verder met die nieuwe technologie. Nou, we willen het voor 2050 hebben opgelost, hè? Dat is minder dan die 40 jaar. Dus ja, we kunnen daar niet op wachten. Maar door met die andere modellen kunnen we veel sneller, want dan hoef je die technologie niet te ontwikkelen. Je vervalt de regels van het spel, waardoor mensen zich veel sneller anders kunnen gaan gedragen. En dan ja, is er al heel veel verbetering mogelijk. En dan verminder je al heel snel die voetafdruk. En dan blijft er nog genoeg over voor die die fundamentele technologie om het laatste stukje nog te doen. Dus ik denk dat ook de volgorde zou zijn. Je kan veel sneller schakelen met die gedragsmatige veranderingen. En dan uiteindelijk hebben we die technologie nodig. Maar dan, ja, dan kopen we ook een beetje van die tijd. Dus zo zou ik het liefst zien. Maar er zijn ook in de chat zijn er ontzettend veel vragen over prikkels en regels. En hoe ga je dat nou organiseren? En wie moet het dan gaan doen? En hoe komen we dan tot de juiste prikkels? Misschien moeten we daar niet, want daar hebben we ook de draai naar beleid. Hè? Ja, nou, als ik een voorbeeld mag geven. Dus een van de systemen hoe we het nu hebben georganiseerd is uitgebreide producentverantwoordelijkheid. Ja, we hebben gezegd, oké, jullie producenten, jullie creëren al die spullen. We maken jullie ook verantwoordelijk voor het zorgen dat dat enigszins circulair wordt. Maar we hebben het heel erg gedefinieerd vanuit recycling. Ja? En we hebben ze inzameldoelstellingen, recycledoelstellingen gegeven. En op het moment dat je dat dus met ze afspreekt, dan gaan ze ook doen wat je met ze hebt afgesproken en ze optimaliseren daarop. Maar doordat ze daarop optimaliseren, optimaliseren we niet op die hogere strategieën. Soms bijten die elkaar zelfs. Hè? Dus als je zegt, ja, ik moet heel veel van die spullen inzamelen, op het moment dat je heel lang met spullen gaat doen, heb je uiteindelijk minder, kan je minder inzamelen. Hè? Dus doordat ze dat soort afspraken maken, ja, leidt dat niet altijd tot het gewenste effect. Dus een van de regels die je kan veranderen is dat je ze verantwoordelijk maakt voor het gehele circulariteit. Niet alleen voor de recycling, maar dan moet je dus op een andere manier de afspraken gaan maken die veel ingewikkelder zijn. Van ja, hoe meten we dat dan, hoe organiseren we dat?
Dat is ook dus, zeg maar, even wat je ziet terugkomen, hè, van de mensen die het politieke debat gevolgd hebben in de Tweede Kamer. Want daar vindt nu een debat plaats, heeft plaatsgevonden van deel over die circulaire economie. En er zijn dus een aantal dingen zijn inderdaad in ontwikkeling. Bijvoorbeeld inderdaad de stuur op die R-strategieën. Dus we moeten van die lage R, de recycling, naar die andere R's toe. En wat voor regels heb je nou nodig? Hè? Die producentenverantwoordelijkheid bijvoorbeeld. Om inderdaad te sturen op die ladder dat we naar boven komen in die R-cycli. En dat geeft een soort richtingsgevoel. Dat geeft ook een gevoel van directheid. En dat kun je ook evalueren in termen van, ja, lukt dat nou ja of nee? Wat zijn de consequenties daarvan? Dus het is maar om te zeggen, we hoeven niet af te sluiten in louter somberheid. Nee, maar je hebt heel veel vrijheidsgraden. Want het is het oprekken van die uitgebreide producentverantwoordelijkheid. Het is een manier om het te doen. Ja, maar je kan ook met hele strenge regels, kan je gewoon zeggen, ja, zo moet het systeem eruit gaan zien. En dan los je het op een andere manier op. Dus je hebt daar wel, denk ik, heel veel beleidskeuzes in. Plek voor laatste vraag, en die geef ik aan u, want u zult al een hele tijd wachten. Dan wordt de lat wel omhoog, ik moet hem even overnemen. Dank, en ook dank voor het noemen van de UPV. Maar ik zal me inhouden om niet daar ook nog vragen over te stellen. In het kader misschien al van een positieve afsluiting. Er stond een vinkje bij een mooie missie in 2050. De vinkjes ontbraken bij het operationaliseren daarvan. Om het aantal van 3 te hanteren, want dat heb ik eerder gehoord, dat is het maximum. Wat zouden de 3 adviezen zijn voor de komende coalitieperiode? Waar het kabinet dan in ieder geval die radicale veranderingen mee zou kunnen inzetten. En daarvoor heb je 2 minuten. Nou, wat ik heel goed vind is dat het doelenproces is opgesteld waarin eigenlijk het hele brede perspectief op 100% circulair veel concreter is gemaakt om naar specifieke productgroepen te kijken. En hoe gaan we dat dan doen voor die productgroepen? Ik denk dat dat een concretiseringsslag is waar iedereen blij van wordt, want dan kan je het je weer voorstellen. Dus ik zou zeggen vooral doorzetten. En dan de tweede, en dan, dat is ook gewoon de belangrijkste van, ik zou proberen om met elkaar regels te bedenken. Zeg, als we deze regels gaan stellen, zou dat leiden tot het gewenste effect? Gaat dat ertoe leiden dat we de piketpijltjes eigenlijk anders hebben neergezet? Dat het voor bedrijven helemaal duidelijk is, want volgens mij wordt daar iedereen blij van, dat we precies weten waar we aan toe zijn. En zolang die regels ook maar voor iedereen gelden, hoor ik bedrijven altijd zeggen, maakt niet uit wat de regels zijn, als het maar voor iedereen geldt. En dan kunnen wij gewoon weer zorgen dat wij de beste zijn. En ik zou daar wel graag met beleid over willen nadenken en andere slimme mensen van, hoe kunnen we nou de regels maken die heel goed richting geven en dat ondernemerschap stimuleren. Volgens mij als we daar een grote slag maken, ja, dan hebben we het probleem voor een heel groot deel opgelost. Nou, laten we die vasthouden. We zouden nog eindeloos kunnen, want er zijn nog ontzettend veel vragen in de chat. Die weliswaar deels in de orde zijn gekomen, maar ook deels niet. Ik zie hier nog steeds mensen met vingertjes omhoog. Dus je hebt wat losgemaakt, Marco. Ik ben hier nog even, dus. Oké, laten we dat afspreken voor de mensen die dan fysiek aanwezig zijn. Die hebben het voordeel van je aanwezigheid nog even. Voor de mensen in de chat, er was een hele levendige discussie in de chat ook. Die vragen gaan we ook opslaan, daar gaan we iets mee doen, die gaan we ook mee confronteren. Misschien dat we nog ergens een soort van antwoord kunnen publiceren daarop. Ik wil jou natuurlijk van harte bedanken voor je inspirerende lezing hier vanochtend in dit mooie atrium bij onze aanwezigheid. Ik wil het publiek bedanken voor de interessante vragen en de interesse die jullie getoond hebben in de aanwezigheid hier. Ik wil Frank bedanken voor zijn reflectie op het verhaal. En daarmee nodig ik jullie uit om naar die kant van het atrium te gaan. De mensen die hier fysiek aanwezig zijn. Ja, ik kan ook digitale mensen uitnodigen, maar dat heeft geen zin. En daar staat de lunch klaar. Dus geniet nog even van de lunch. Spreek Marco aan met vragen. En ik dank jullie wel voor de aanwezigheid. En wordt uiteraard vervolgd. Dank je wel.